wil ik nog iets anders bespreken. Want één iemand is waarschijnlijk heel blij dat het nu in het nieuws alleen maar over het Midden-Oosten gaat. Namelijk Geert Wilders. Afgelopen zaterdag verscheen er een nogal gênant artikel over hem in de Volkskrant. Wilders zocht een list om onder verkiezingsdebatten uit te komen. Nou, hoe weet de Volkskrant dat? Nou, eind januari zijn er dus 7 Kamerleden uit de PVV-fractie gestapt. En die afsplitsers zijn nu met de Volkskrant aan het praten. En daardoor weten we nu bijvoorbeeld dat Wilders super denigrerend doet naar zijn eigen Kamerleden en medewerkers. En ook in het openbaar. In de plenaire zaal riep hij bijvoorbeeld sukkels naar zijn eigen Kamerleden. En daarmee doe je sommige van die mensen echt tekort. Eén van die afsplitsers, René Klaassen, vertelt hoe veel eisend Geert Wilders is. Klaassen moest van Wilders nieuwe kandidaat-Kamerleden selecteren. Dus dat deed hij vol overgave. Hier, René Klaassen heeft zijn gezin laten weten dat een gezamenlijke zomervakantie er niet in zit. Hij voert wekenlang sollicitatiegesprekken. Wekenlang gesprekken voeren met potentiële PVV'ers. Ah, jij hebt ook een poffertjeskraam. Wat bijzonder. Maar die René Klaassen die heeft dus helemaal zijn vakantie afgezegd. Kinderen boos, vrouw bij hem weg, weet ik niet. Wil hij net beginnen aan die lijst, appt Wilders. Ik heb de eerste 40 van de lijst al klaar. René had verdomme gewoon in een tikibad kunnen liggen. En dit doet Wilders vaker. Check bijvoorbeeld wat ex-PVV'er Shanna Schilder vertelt over haar vakantie. Dan ben je nog niet uit het vliegtuig of je wordt al gebeld met... je moet morgen een stuk leveren en je moet dit en je moet dat... terwijl er helemaal geen enkel debat staat gepland. Het gaat puur om het niet gunnen dat een ander vrij is. Dus de leider van de Partij voor de Vrijheid haat vrijheid. Maar het allergênantste van dit Volkskrant-stuk was toch wel dit. Geert Wilders hier blijkt smoesjes te hebben verzonnen... om niet deel te hoeven nemen aan debatten... bij de afgelopen verkiezingen in oktober. Ja, Wilders had geen zin in die verkiezingsdebatten. Snap ik wel, want dan had hij verantwoording moeten afleggen over zijn kutkabinet... en vragen moeten beantwoorden als... wat de fuck was het idee achter Marjolein Faber? Maar hij had echt totaal geen zin. De Volkskrant mocht het appverkeer lezen tussen Wilders en Guidy Markensauer... die nu is afgesplitst. En Markensauer, dat was ooit zijn beste vriend... en vertrouweling binnen de PVV. Zo appte Wilders naar Markensauer... kon ik die debatten maar skippen... en waarom moet ik dan naar die stomme debatten? Verzin een list! Dus Markensauer moest van Wilders een smoes verzinnen... zodat hij niet hoefde te debatteren. En Markensauer kon blijkbaar niks bedenken... want even later stuurde Wilders nog dit... Please, please, please. Dit is zo wanhopig. Oh, ik ben de grootste in de partij in de peilingen, maar ik wil niet debatteren. Maar toen kwam er een geschenk uit de hemel. Althans, uit België. PVV-leider Geert Wilders is mogelijk het doelwit van een groep Belgische terroristen. Dat meldt de Vlaamse tv-zender VTM Nieuws. Ja, het klonk vrij heftig. En Wilders wordt natuurlijk ook echt bedreigd. Maar al heel snel werd duidelijk dat het in dit geval erg meeviel. De verdachten waren al opgepakt en volgens de NCTV was de dreiging voorbij. En de Belgische premier Bart de Wever, die ook doelwit was... die ging diezelfde dag weer aan het werk. Althans, hij deed nog wel een klein beetje voorzichtig. Meneer de Wever, bent u opgelucht? Heel slim dit. Toch is echt slim, dan schieten ze hoog dus je duim eraf. Hey, heb je er toch 2 van. Maar Wilders stuurde het nieuwsbericht over die dreiging direct naar Markensauer... en besloot dus serieus om deze bedreiging als smoes te gebruiken om de debatten af te zeggen. En dat bleek een topsmoes te zijn. Hier, moet je kijken. Nou, allereerst misschien, ik denk namens alle lijsttrekkers sterkte aan collega Wilders. Want het mag niet zo zijn dat je juist in campagnetijd niet je vrije woord kan gebruiken. Ook vanaf deze plek maar meeleven naar Geert Wilders. Allereerst is het gewoon natuurlijk verschrikkelijk voor collega Wilders zelf. Ja, nee, zeker. En mevrouw van der Plas. Het is afschuwelijk natuurlijk. Ja. Dus sterkte aan Geert Wilders. Ja, veel sterkte inderdaad gewenst. Zijn smoes werkte zo goed. Hoe heeft Wilders hier naar zitten kijken? Toch alsof je de thermometer onder de warme kraan houdt om niet naar school te hoeven. En dan sturen al je klasgenoten fruitmanden... en de juf maakt een filmpje en er wordt een inzamelingsactie gehouden in de straat... terwijl jij zit lekker op de PlayStation. En weet je wat nou het allergrappigste is? Wilders bleef die smoes gebruiken, want 2 dagen later ging hij ook niet naar het RTL-debat. En in zijn plaats mocht daarom Rob Jetten meedoen. Nou, die deed het vervolgens zo goed dat D66 keihard steeg in de peilingen en uiteindelijk de verkiezingen won. Dus omdat Geert Wilders even geen zin had om naar zijn werk te gaan, is Rob Jetten nu premier. En
Als je Wilders de komende tijd in de Kamer weer los hoort gaan op de islam... of de Europese Unie of klimaatbeleid of Jesse Klaver... weet dan dat hij waarschijnlijk 's ochtends zo heeft gezeten. Ik wil niet naar die stomme debatten. Dion, verzin een smoes, please, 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 please. Oké. Nou goed, dan nog even... Oh, ik zie hier een pitbull. En een vechthaan. Dus ik ga mezelf even in veiligheid brengen. Dit was de show, dit was Lubach. Ik was Arjen. Veel plezier met je avond. We zien elkaar morgen.